Bij Rieptjerk is het nije gemaal iepenen. Daarmee is het oude gemaal vervangen. Dit gemaal is hier neergezet omdat het oude gemaal was versleten. Hij was op, vroeg ook veel energie voor onderhoud, maar ook voor zijn werking. Tijd om een nieuwe te maken. Dit gemaal qua uitstraling past heel mooi hier in de omgeving. En het bijzondere aan dit gemaal is eigenlijk ook nog dat hij vispasseerbaar is. Dat de vissen uit het polderland die kunnen hier de boezem in zonder beschadigd te worden. Dit gemaal dat kan eigenlijk 5 grote tankauto's met water per minuut uitslaan, zoals wij dat noemen. En dit gemaal is gebouwd om eigenlijk 1700 hectare, dus de dorpen hieromheen, plus dat land, om die voldoende droogte te bieden. Tegelijk met de opening van het gemaal wie het echt Broersdij. Broersdij gaat het eigenlijk over het promoten van elektrisch varen en de opening van de Boetefield-route. Het project Wetterwaan, dat is al een aantal jaren lien betocht door 2 inwoners van het gebied. En werd om het recreatieve product eigenlijk alles wat je nog te zien en te belibben is, om dat volle beter toegankelijk te maken. Onder andere met een vaarroute, met elektrisch varen. En dat heeft heel wat voort in de want ja, er zit al die paalverschillen in. Maar joh, kunnen we dus de verzwaring dat het al hier beginbaar is. Zie je zelfs ook nog even in een bootje straks? Zeker, wij mogen hier even varen, dus de warme kleren wat aan. Maar ja, het is mooi door de sluisjes die het helemaal verdogen. En zelf ik even belibje. De elektrische bootjes zijn eigenhandig maken. Zat in plaatwerk en werd steeds dikker en zo hebben we op zich zo'n boord maken. Dus dat is best moeilijk. Maar Squala en alle andere sponsoren die ons sponsoren. Ja. Wat is er zo leuk aan dan? Het wetter, op het wetter en varen en het mooiste om het sport. Ja, om te varen. En toen leerst de letter werd alles elektrisch en dan leerst ik met elektriciteit omgaan en alles. En dat zei de docent, die zei, nou, je maatje maar wat leren met elektriciteit.